Wat is dat even nu, Johnny? Denk eraan. Kom eens. Oh, je kunt hem maar even eten. Kom maar. Hey, Johnny. Hey, bist los, hè? Bist los. Kom maar.
Nee, dan zit dichtbij. Nee. Die kan dat lukken meer, denk ik. En het is wat dicht. Die lukken haast net, denk ik. Straks zijn we hier. Achter is dicht. Die bent dicht. Die is dicht. En die.